Wat je normaal gesproken doet, is je hebt de totale ICP-markt en je stuurt hetzelfde bericht naar iedereen. En dat werkt niet. Nee, je moet content maken op basis van verschillende fases in de funnel. Dus not ready to buy, problem aware, ready to buy. Wat Dennis dan weer zegt, nee, dit is inefficiënt. Want je bent drie verschillende verhalen aan het vertellen en je weet niet wanneer iemand in deze fase zit. Het is veel efficiënter om hetzelfde bericht naar iedereen te versturen. Met verschillende category entry points.